I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my shouts and kicks in my. Jongens, ik ben Glenn de Boek, proficiat met jullie behaalde resultaten dit seizoen en de knappe kampioenstitel tot gevolg. Ik hoop dat jullie daar in de toekomst nog een vervolg kunnen aanbreien en door het harde werk van jullie trainer zal dat zeker lukken. Doe maar. Ja, aan de knaap van Jabbieke. Ik heb nog bij de concurrenten gespeeld bij Zerkeghem. Er zijn nog nooit in geslaagd van ooit kampioen te spelen met Zerkeghem, wat dat ook wel normaal is. Maar ik wens je er van harte proficiat met de prestatie. Ik heb van de trainer gehoord dat je er fantastisch geleerd hebt. Ook dankzij hem, maar dat is ook gedeeltelijk de ruinder. Van als je er niet wilt, het ding net pakken en hem meegeeft, dan lukt dat ook niet. Dus van harte proficiat nog een keer. Geniet nog van de jeugdcup ook en geniet heel van het kampioenschap en dikke proficiat. Hallo, ik ben Frederik Boy en ik wens de knapen van Jabbeke van harte proficiat met een behaalde titel. En doe zo voort, mannen, en wie weet speel je ook later een keer in het stadion voor mij. Hey, ik ben Jimmy de Wulf. Ik wens jullie een hele dikke proficiat met het behalen van de landstitel. De knapen van Jabbeke. Doe zo vaak, jongens. Je bent op de goede weg. Ja. Dit is een boodschap voor de gewisselijke knapen van KSV Jabbeke. Mijn naam is Christophe Snelders. Ik ben speler bij Cercle Brugge. En ik ben heel fier op jullie. Kampioen spelen, dat is gewoon fantastisch. Ik als speler bij Cercle Brugge heb het nog niet meegemaakt. Maar ik denk dat ik hoop dat nog zal gebeuren. Maar ik vind het fantastisch dat jullie gedaan hebben. En ik zou zeggen, geniet ervan, doe zo verder, luister het goed naar een trainer, want dat is ook een hele goeie. En ja, volgend jaar terug de titel, hè, jongens. Amuseer jullie en tot misschien op een volgende wedstrijd van Jabbeke of van Cercle Brugge. Doe maar. Ja, jongens, ik ben Steine Smets en ik ben zeer blij te horen van Richard dat jullie zaterdag kampioen zullen spelen. Je weet ook wel dat ik vorig jaar nog meetrainde met jullie en dat was eigenlijk enorm plezant. En ik zie dat het blijkbaar wel geholpen heeft, want
Maar zaterdag spelen jullie voor de nummer 1. Dus ik heb ook nog bij jou beker gespeeld. Ik zou zeggen, geniet er gewoon van. Ik zou gaan samen een stapje zetten, maar ik denk dat het nog ietsje te jong is zeker. Maar oké, maak er gewoon het beste van en blijf jullie zelf.